We blijven nog even aan het water. Afgelopen weekend vond in Neer namelijk het bergspringen plaats. En wat dat voor gaat is, dat ziet je nu. Dat komt er al. Kijk even. Een paar jaar geleden werden een eigen traditie in Neer weer nieuw leven ingeblazen. Het bergspringen. In Friesland noemen ze dit viereljeppen. En ook in 2017 was Neer weer in de ban van dit evenement. Het gaat natuurlijk vooral om het plezier. En dat lang niet iedereen de overkant haalt, maakt het eigenlijk alleen maar amusanter. Zoon van Bas heen, dat was vroeger ook heel goed. En nu heeft het te pakken, hè? Is dit de eerste keer dat ze met is? Het is de eerste keer dat ik meedoe, ja. Concentratie. Ging niet zo heel goed volgens mij geval. Ik kwam naar Afrikaan, dus is het goed of niet? Als je begint, hoe let staan op? Hoe ga je kijken hoe is er van je? Gewoon zo ver mogelijk en zo hoog mogelijk springen. Gisteravond hebben we in kunnen springen, maar het blijft lastig, want er zijn zoveel variabelen, dat is heel moeilijk. Ik heb een zuurstoftent op een zolder staan, als ze in de loog zit, is het een beetje winst in de eigen loog, maar ja, meer kan ze eigenlijk niet doen. Ik bedoel, het is gewoon een combinatie van niet heel, niet te langzaam, niet hoog springen en dan klimmen zoals gekend. Dat is het. Als ze daar op het podium staan, hoe zat ze dat dan in? Hoe let ze op? Met de pool rechts staat natuurlijk, maar misschien is het sowieso safe. Naar de overkant de kerk kijken, dus de kerk staan. En daar moest ze nog maar op focussen en dan staan de nul. Zo hoog mogelijk in de pool springen. En ik neem me van alles voor, maar zodra je de pool lang vergeet ze dat toch weer en dan is het weer gedaan helaas. Maar ja, dat is de focus gewoon, de concentratie denk ik. Als ze angst heeft, duist ze eigenlijk al niet met denk ik. Maar als ze echt angst hebben ook, dan vergeet er meestal gaan missen. Dat wil ze niet natuurlijk. Want het blijft wel link even goed. Stek, als hij nog komt, er zijn toch wel wat akkefietsjes gisteren met inspringen. Heb ik dat zelf ook. Ik kreeg de stek in één goal. Ja, dat was een beetje voorzichtig mee blijven. Dat blijft lastig. Dit is het 5e jaar dat het hier is. En ik heb vanaf het eerste jaar had hij met gedaan. Ik ben de eerste jaar derde geworden, toen tweede en de laatste 2 jaar heb ik gewonnen. En ik hoop dit jaar de derde keer aan toe te voegen. Nu dit jaar is de stormbaan. Degene die het snelste aflik wint een vaat beer. Zo hebben ze er niet geleerd van Brouwers. Houden in het water, dat mocht niet. Er moest altijd de handicap met erin steken. Onder hetzelfde, deze man zit volgens mij kwaad in de leger. Hij gaat eraan, ik heb Bina Azemik op 10 dat ze niet keurt heeft. Hij was een nader dus. Ik heb er een zieke leuk in te maken. Dit gaat sneller zo die kant op. Dus op jullie overkant. Ik zou dat nu met de bal springen zien. Maar volgens mij was het niet wel wie er is net dat weer. Dat komt er al, dat komt er al. Nu onderdeel is, we hebben een soort storm, dus neerstormt hebben we. En wat kan ze verdienen? Een vaat beer van 50 liter. Dan kan ze een parcours afleggen, dan moest de bergeuvels onder en na door. Dan weer van het stijgeraad springen en dan weer over het kussen en dan de snelste tijd wint. En een baat van 50 liter. Het enige ding wat ze moest doen is wel de organisatie hoe nodig gebied leeg drinken. Dus jij profiteert sowieso met? Ja, wij profiteren natuurlijk sowieso met. Ja. Wij gaan dat opdrinken gezamenlijk met de winnaar. Ik vind het schoon dit jaar hebben we nu 31 deelnemers, we hier 18, dus dat is wel belangrijk dat het ook een beetje blijft groeien. Ik heb er een paar bij getrokken en ik hoop dat de animo bij de jeugd alleen maar groeit en dat er jonge mensen komen die dat nog alleen maar meer gaan doen, want het is een spektakel natuurlijk. 5 jaar en ik hoop dat er nog heel veel jaren aan vastkomen. Ik heb toch de man met de roze, hij doet nog even veel, wie moet hij klimt, komt terug aan de overkant, en het liep erop de nummer 3 binnen is. Mike, geef zich het verlossende woord. 8 meter. Jury gaat die vertellen, ik weet het niet. Ik denk dat het